Het is stil hier. Ik moet zitten. Even. We komen. Ordenen. Schiften. Verplaatsen, kijken wat ertoe doet. Kijken wat er nu gedaan dient te worden. Ademen, misschien. Even. Ik had dit niet zien aankomen. Het is een definitieve. En zonder pardon, zo eentje waar je niet omheen kan. Zo eentje die iets veroorzaakt. Wat teweeg brengt. Zo een die op de barricade gaat staan en brult. Zo een die geen rekening houdt met wat jij ervan vindt. Hey, Lotje. Lot, was je niet onder de indruk? Wat zag jij dan? Wat ik niet zag. Kijk, jij bent niet te vertrouwen. Lot, daar had ik rekening mee moeten houden. Daar had ik beter maar een beetje van kunnen snappen. Jij hebt mij ten val gebracht op mijn knieën. Jij hebt mij een tik gegeven. Van achteren. Zomaar. Ineens. En nu? Wie ben ik nu? Ik ben een huilerig kleintje. Ah. Wil ik de aandacht op me vestigen? Ben ik hier daarom gaan zitten? Wil ik het moment opeisen? Of moet er iets van mijn hart? Dat hart dat ondanks alles altijd maar door blijft blaffen. Kijk, ik zie het wel. Denk maar niet dat ik dat niet kan. Er moet iets gezegd, maar ik weet niet meer hoe dat moet. Ik krijg het niet langs mijn strot. Dat ik het niet gezegd krijg, mijn lippen protesteren. Er is wat gesnoerd, mond doodgemaakt, dichtgeknepen, afgemaakt, opgeborgen, vergruisd, verast. Ga dit maar eens snappen, kleintje. Ga dit maar eens overwinnen. Ga hier maar eens iets van vinden. Ga jij jezelf hier maar eens uitredden. Ga maar eens wat groter worden en jezelf hier uitdenken. Jij, kleintje, met je witte slipje en je groene oogjes. En dat littekentje. Ja. Hou jij je mond maar, hè. Je hoeft niet zo onzeker te doen. Potverdorie, nog aan toe. Niet doen, hoor. Niet doen. Dan doe je maar alsof je het weet. Wat? Zei je nou iets? Echt? Heb je adem door je lippen geperst? Heb je je neusgaten geopend? Heb je klank geproduceerd? Heb je een geheim onthuld? Je pijn geëtaleerd? Dramatiek uitgeademd? Heb je iets veroorzaakt? Nee, niets veroorzaakt. Nooit iets. Zelfs geen klein dingetje. Geen enkel minuscuul dingetje. Ik ga mezelf een nieuwe naam geven. Omdat ik dat kan. Omdat het maar eens klaar moet zijn met dat kleintje. Kom op. Chaos. Zo ga ik mezelf noemen. Chaos. Dat is mijn nieuwe naam. En deze keer een die ik met waardigheid ga dragen. Ik weet nog niet wat dat is. Waardigheid. Waarde. Nee. Nog steeds niet. Nog steeds niet gevonden na al die jaren van omzwerving, van onderweg, na al dat buigen, hijgen, en al die uitputting in de woestijn. En al die tijd zoeken ergens in gebieden, straten, steegjes, smerige uithoeken, verlaten krochten, donkere parkjes, eenzame kleine slaapkamers, niet gevonden. Misschien slecht gezocht. Rechts afgegaan wat links nodig was. Mijn waarde moet geprogrammeerd, dat is
nog iets dat moet ontblinden. Komt niet zomaar uit de lucht vallen. Dat is een hoog goed, dat is zo simpel nog niet. Je denkt van wel, hè? Je denken denkt van wel. Je denken denkt dat dat niet simpel is. Maar dat is het dus niet. Hey, chaos. Ga door. Voort. Kst. Opstrekken, die kapotte knieën. Doormarcheren. Doe het. Lopen. In de pas blijven. Zonder omkijken. Niet omkijken. Niet omkijken. Niet. Hey, weet je het nog? Je naam? Zeg maar. Zeg dan hardop. Durf je het niet? Probeer maar. Chaos. Jij vindt mij zo lief. Echt. Heel lief vind jij mij. Ik lieg niet. Echt niet. Nooit. Toch? Jij vindt mij de liefste. De meest gewilde. De meest begeerde. De meest trouwe. Manipulatief ook. De meest onhandige, de meest arrogante, de meest amoureuze. De meest hysterische. De meest leugenachtige. De meest onaanraakbare. De meest moorddadige, de meest schuldige. De meest koude. De meest geziene. Hoor je wat ik tegen je zeg? Slaapkop, kan je me horen? Jij bent bevroren. Jij moet wakker geschud. Maar dat kan niet meer. Nooit meer. Jij bent de eeuwigheid ingetikt. Of was je dat vergeten? Moet me niet laten afleiden. Daar heb ik een handje van. Om me telkens te laten afleiden. Moet ik niet doen. Moet ik iets mee ophouden? Met dat afleiden. Ik moet opnieuw kijken. Het bekekenen, herbekijken. Erop afgaan.
kom maar op. Lot. Dat ik je tem. Dat ik je breek. Dat ik je in je gezicht spuug. Dat ik je door het zand laat vroeten en op laat vreten. Dat ik je aan je haren over de straatstenen trek. Dat ik mijn tanden ontbloot. Een stuk vlees van je afscheur en het aan de honden geef. Ah. Dat ik jou veroordeel tot eeuwige schuld. Laten we bidden. Dat ik je mond afveeg. Of aflik, zeg maar wat je lekker vindt. Jij mag het zeggen. Je moet wel kiezen. Dat ik je heen en weer sleur. Dat ik je adem raak. Dat ik moet overgeven. Dat ik je ontkleed en ophang en dat ik daar dan naar ga zitten kijken. Dat ik op je schouders kruip en in je oren schreeuw. Jij, weet jij, jij! Jij bent een stout beest. Zonder te vragen heb jij iets aan mij afgenomen. Iets kostbaars, iets waar ik er maar één van had. En die moet ik helemaal opnieuw beginnen. Zal ik jou eens klem zetten? Zodat je geen kant meer op kan of flink in elkaar kloppen totdat het pijn doet, totdat je ik kan niet meer schreeuwt. Zal ik jouw hart eens bekrassen, of tenminste, als er nog iets te bekrassen valt. Zal ik jou eens een lesje leren, zal ik je bewegen, stenigen, verbranden. Zal ik mijn tong eens heel diep in jouw mond steken, zal ik eens heel boos op je worden. Jou straffen, een klap geven en dan nog een. En dan nog een harder totdat alles rood ziet, dat alles van jou. Dat beetje wat daar nog is en dan nog één allerlaatste genadeslag tot je bijtend van de pijn op je knieën stuikt, de pit langs je benen sijpelt, het bloed uit je hoofd schudst en dat ik dan langzaam, heel langzaam, je ogen sluit. Voor altijd. Hey, Lotje, kan je me horen? Of moet ik harder schreeuwen? Kan ik best. Ik heb nogal wat stem opgespaard. Is het niet luid genoeg? Is het te weinig overtuigend? Moet het urgenter? Of minder intens? Zeg het maar, zeg het maar. Jij mag alles tegen mij zeggen. Ik ben hier nog nooit geweest. Dit is de allereerste keer. Iets heeft mij hier gebracht. Ik ben iets kwijtgeraakt onderweg. Iets kostbaars. Jij ook. Iets waar ik er maar één van had. Ik was niet van plan om hier naartoe te komen. Er is mij niets gevraagd. Niets. Iets heeft mij hier gebracht. En nu moet je me excuseren, want ik moet opnieuw beginnen. Het nieuwe begin is al begonnen. Dat is wat er gebeurt als je opnieuw begint. Dan ben je begonnen. Dit is een nieuwe tijd.
Er mag zij overvaren. Ja of nee? Moet zij dan een cent betalen? Ja of nee? Stil hier. Het is zo stil hier. Ik moet zitten. Even bekomen, ordenen. Alles op een rijtje zien te krijgen. Schiften, verplaatsen, kijken wat er toe doet. Kijken wat er nu gedaan dient te worden. Ademen, misschien. Even. Kijken waar ik nu ben. Maak mij mooi. Was me. Zonder zeep, daar wordt mijn huid zwak van. En smeer me in met de olie die zo naar vroeger ruikt. Doe het gauw. Onder mijn linkeroog zit nog een vlekje, haal het weg. Met een wit gesteven zakdoek. Let goed op. Leg mijn hoofd recht. Dat is belangrijk. Snap jij dat? Hoe belangrijk dat is? Kijk, kus mijn lippen. Doe het met precisie. Nee, nog een keer, kus mijn lippen. Kussen voor de allerlangste keer. Warm ze op. Thank you.
Ik heb het koud. De gids zal zo wel komen. Hij zal me de weg wijzen. Ik moest hier wachten, zei die. Er zijn nog meer wachtenden voor u. Ik ben nummer 33. Het gaat per dag. Vandaag is het maandag. Het is hier ieder op zijn beurt, weet je. Gewoon elk op zijn tijd. De mijne was gekomen en ik zal mijn afscheid nemen. Jij moet nog wat langer wachten, kleintje. Ik heb zo'n dorst. Koud en dorst. Ik had me niet voorbereid op dit einde. Anders had ik wel wat gedronken. Afscheid genomen van de dingen. Mijn mond voelt als een woestijn. Straks door ik nog uit. U wordt zo meegenomen, zei de gids. U wordt uitgezwaaid. Should I tell you a story? I'll do it. I'll do it, because I owe you. The one about the little bird. The little blackbird. It's so cold, the little bird. It's turning blue. And it's dreaming of a circus in the distance with a big fish tank. But it can't get there, the little bird, because it's so foggy, and this island it's on is resounding with thunder. But the little bird, it's singing. Little black bird with its sunken little eyes, waiting for a brand new conception. Little blackbird with its broken little wings. It's been waiting this whole lifetime for one day when it can be free. So, go on. Go on, fly. Fly, little bird. Fly. Zal jij mij dan nu uitzwaaien? It's been waiting its whole life long for this one day. Zal je dan nu zeggen dat je hier niet meer hoort? When it can be free. Zal je dan nu zeggen dat je nooit meer zal ademen? Waiting for a brand new conception. Zal jij dan nu zeggen dat het kleintje nu niet zo klein meer is? Zal jij dan nu zeggen dat alle herinneringen gaan vervagen en ik er straks misschien geen enkele meer over heb? Of zal jij dan nu zeggen dat je me bijna niet meer kan horen? Zul jij nu gaan zeggen dat dit onomkeerbaar is? Zul jij zeggen dat dit definitief is? Dat er geen tijd meer terug is? Dat er geen tijd meer terug is? Hoor jij mij nog? Kan iemand mij nog horen? Niet omkijken nu. Niet omkijken. Niet. Je moet opnieuw beginnen. En opnieuw. En opnieuw. En
En opnieuw. En opnieuw. Op de nieuw. Nieuw. En nog eens. En nog een keer. En dan nog een keer. En dan nog één keer. Opnieuw beginnen, zonder jou nu. En nu, opnieuw. Beginnen. En opnieuw. En opnieuw. En je kan opnieuw. En nog een keer. En dan weer. En dan nog één keer. Opnieuw beginnen. En nu zal je opnieuw beginnen.